Dag allemaal, welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag vrijdag. En ik ga nu even naar de sportschool. Het is 1 uur. En dan ga ik daarna oppassen met mijn Alexa René. Dat is het moeilijkste, dat peetkind. En Eliza ook. En dan ga ik... daarna ga ik dan naar huis. En dan ga ik naar mijn zus. Want zij is bevallen vandaag. Dus ik heb weer een nieuw nichtje erbij. Ik ben super blij. En ook met mijn zus. Het is alleen maar jongens. En ik zie nu eindelijk een meisje. Dus na het oppassen wacht ik even thuis tot mijn vriend vrij is van werk. En dan gaan we een nieuw nichtje bewonderen. Dus dat vind ik wel allemaal leuk. Maar nu ga ik eerst even sporten. Als het goed is dat mijn vriend hier nu beneden voor de deur. Hij is net vrij van werk. En dan even kijken, dan gaan we naar de McDonald's. Gaan we daar lekker eten. En dan gaan we naar de ziekenhuis. Wel, vooral koud. Baby Fates. Hi. Hi. Nou, ik krijg geen eens een verhaal. Wat ben je gek? Heb je een nieuwe zusje gekregen? Zeg, kijk eens dan, Marcel. Heb je een nieuwe zusje gekregen? Nee. Zeg dan. Hoe heet ze dan? Nee. Hoe heet je zusje? Weet ik niet. Weet je dat niet? Wel toch? Ben je? Ben je ook een grote broer? Kaka? Baby? Ben je kaka? Van wie is die baby? Mama. Wie is die baby? Mama's baby? Het is zaterdag. En gisteravond ging we nog langs Miel haar verjaardag. Ze hebben daar de hele avond gezeten. En ik ga nu zo naar beneden. Ga ik schoonmaken daar. En dan ga ik denk ik even naar mijn zus. In het ziekenhuis. En als goed gaan we vanavond uit eten. Want zo'n zin en ik bouw zo erg, want ik heb echt al kapot lang zin in sushi. Alleen is het wel en het zit vol. En ik wil nergens anders een zolle sushi eten dan bij Blue, dus dan wordt het het niet. En ik baal er eigenlijk best wel heel erg van, ik kan er echt heel chagrijnig om worden. Maar goed, dan gaan we zo maar eventjes even schoonmaken bij mijn neef. En dan gaan wij ergens uit eten, maar ik heb geen idee waar. Ik doe nog even kijken. Ik ben net even langs mijn zus ook geweest. En gewoon nadat wij, nadat ik ging schoonmaken van Boela. En dan gaan we nu bij de Sofra eten. Want daar heb ik wel zin in. Eigenlijk gaan we ook bij Bloeders eten. Dan gaan we nu hier eten. Hier is Jaren aan het werk. Wij zijn weer thuis. Van de eten. Ik ben niet meer naar mijn zus gegaan. Want het duurde een beetje te lang allemaal. En daarna zijn we langs haar neer gegaan. Ik heb met haar geknuffeld. En daarna... Dan zit nu al eens in de Letta. Links was niet thuis. We hebben het boodschappen gedaan en we zijn nu thuis. Het is nu 9 uur, dus wij gaan nu gewoon chillen, filmpjes kijken. En bankhangen. Morgenochtend gaan we naar de kerk. En dan is de Gimma. We gaan trainen, man. Mijn vriend tegen ik, Alex Feyenoord. Wat denken jullie? Ja, goedemorgen, het is zondag. Babe? Ja? Wil je die Ik maak geklopte ei, ja? Wat? Ja, weet ik veel. Ja, hoor. Nou, het is zondag, wij gaan nu naar de kerk, we gaan eerst ontbijten. En dan...
even kijken wat er gaan doen. We gaan zo even naar de kerk dus. En het is vandaag ook match day. Dus... Oh, Canis. We hebben het al 10 over. Dus ik geef me al bij. Ik ben weer thuis van de kerk. Ik heb me gelijk even omgekleed. Ik heb mijn shirtje aangedaan. En dan ga ik even een opruimen hier snel. Even recht zetten. En dan ga ik... Wat ga ik dan doen? Dan wacht ik op Levi. Want Levi gaat mij ophalen. En dan gaan we naar Raoul. Oh. En dan gaan we daar de klassieker kijken. Alex Feyenoord. Dus daar heb ik wel zin in. En dan ben ik nog helemaal in de stemming. En we gaan voor de overwinning natuurlijk. Het is wel hier wat in de kaart. Ajax Raoul! Ajax. Opstelling. Ajax is een debutant. De eerste sinds Nico Koppers die debuteert namens Ajax. In de klassieker. Wat wil je? Vijf in lopen. De bal gaat naar Ziyech. Die het vrij klopt. Ga erop, erop! Het is nu weer schiet, dan ben je allemaal goed! In de oefenwedstrijd liet zien dat hij van deze nog kan. Vrij scoren van buiten de 16. Kom op. Wie mag dit doen? Ja, kijk. Zie je dus via de muur dat hij het kan? Dat is het weer. Zeunen probeert het dus en het komt hem om een paar meter uit. Jammer. Huntelaar. Kom op! De paas kan niet meer. Zeer. Helemaal mee. Ja, maar goed klaar. Oh mijn god, eindelijk! Wat is dit jongen, hé! Wie is de kutkak te maken? Oh my god, yes! Wat is dit? Lekker veld, man, vieze hond! Het is goed! Let's go! Hij staat er al, Lekker man! Hij zit niet in de wedstrijd. Berghuis vindt dat Veldman zich enorm aanstellen. Doei, sukkeltje!
Raoul zijn wij naar mijn neef gegaan, Bunjani. Want Max is jarig. En dan zijn we even thuis en dan gaan we zo naar Hanna Rut. Want die waren afgelopen donderdag 22 geworden. In die, dan gaan we zo even langs. Dus het zal 7:45. 7:45. En daarna ga ik altijd naar huis. Want het was echt tante druk vandaag en ik wil gewoon slapen eigenlijk. Dus gaan we op tijd naar huis om op tijd te slapen. En mijn baby is nu ook bezig met zijn vlog, dus check het. Bobby at VK. Toch baby? Sowieso. Dus dat is de planning voor nu. Afsluit gewoon, je het leuk vlog, vergeet dan niet te liken, te abonneren en te delen. En dan zie ik je bij de volgende vlog weer.